Een grote bron had vannacht een gebouw in de Skroons in Ljout verslaan in de Eskelijn. Er waren verschillende brandweerkorpsen nodig om het vuur te bestrijden. In het pand zitten verschillende bedrijven, zoals kleinwinkels, een kapsalon en een cafetaria. Het is mijn levenswerk. Als ik er zo naar kijk, is er bijna niks meer over. De dik is van een pad afzetten vanwege instortingsgevaar. Er komt een terugstart van het Drachtsterveert-project. De gemeente Smellingeloon helpt er voor 4 miljoen euro uit de algemene reserves. Het prestigieuze project, met onder andere wenningen aan het water en het uitgraven van de oude Drachtsterveert, leidt vanwege de economische crisis in 2008 stil. Een stuk kaimorgen van het nieuwe kanaal in Ljout is instort. Na alle gedachten is baggerwerk dat kwartlien in het kanaal die is de oorzaak. Een van de duperen is een skipswerf, zowel een boot op een trailer als zo'n 12 meter hier binnen in het kanaal verdwongen. De Ljouter krant had in de eerste 4 jaar van dit jaar zo'n 600 lezers verleend, in vergelijking met dezelfde periode in Nierlien. Dat komt deel op zo'n 20 abonnees per dag. Het aantal abonnees van de webedities is juist omheen gegaan. Ook het Fries Dagblad had er weer meer abonnees bij gekregen, dik 400. Joen en vannacht begint de loft. Vannacht komen ze op wat lichte Rijn en een temperatuur van om de 11 graden in. Morgen komen ze op Rijn en in de Joen wat zinnen. Het wordt als zo'n 20 graden.